In 2010 belt een man mij op uit Ertvelde, hier boven Gent. En hij zegt van ja, dat nummer. Ik zeg welk nummer? Papa. Zie, elke keer als ik met vaderdag naar het kerkhof rij, hoor draaien ze dat klote nummer op de radio en begin ik te janken in de auto. Dus zij zegt, kijk, ik heb hier nog twee koeien staan. Ik heb altijd met mijn vader dat bedrijf gehad. Mijn vader is overleden, ik ben daar stuk van. En de laatste twee koeien die wij samen hebben geteeld, ik kan die niet slachten. Ik ga dat alleen kunnen als jij met mij meekomt naar die wei en je gaat dat nummer zingen. Dus ik had zoiets van, wat is dit? Dus ik zeg van, ik kom. En die gast die staat daar, Luc. En hij zei, allee, dit is mijn vader. Portret van zijn vader in de hand, miserige regen. Begint maar. En ik begin papa te zingen, a cappella, tussen die koeien. Het schiet vol in de emotie. Die man begint te huilen en na twee coupletten, ook niet helemaal niet het einde van de nummer. Het is goed. En een week later waren de koeien geslacht. Ik heb dezelfde ogen, krijg jouw trekken om mijn mond. Vroeger was ik driftig, vroeger was jij driftig. Maar we hebben onze rust gevonden en we zitten naast elkaar, zeggen niet zoveel. En voor alles wat jij doet heb ik hetzelfde ritueel. Papa. Dit is mijn pa. Ik lijk steeds meer op jou. Ik ben op een zondag naar Veenendaal gegaan, hoorde dat mijn vader ziek was. Studeerde toen in Antwerpen. En hadden een gezwel ontdekt in zijn rug. En ze hadden gezegd van dat is nog 2-3 maanden. En ik zit daar zo met je vader tegenover je. En ik voelde gewoon, ik moet iets zeggen, maar ik kon dat gewoon niet zeggen. Eigenlijk gewoon dat je van hem houdt. En de waarheid die je zocht, die je nooit hebt gevonden. Ik zoek haar ook en tevergeefs, zolang ik leef. Want papa, ik lijk steeds meer op jou. Dus je stapt zo de trein in en onderweg begon dat lied al te ontstaan. En je ziet eigenlijk dat het in één guts geschreven is. Dat vat, dat liep gewoon leeg. Ik denk dat de meest essentiële zin daarin is, ik hou van jou. Dus helemaal niet, ik lijk op jou. Het zit ergens in een doosje, zitten al die. Ik heb zelfs die cassettes die ik aan mijn pa heb gegeven. Even kijken. Al die shit. Pat Metheny. En The Carpenters. Ja. Dus jij gaat naar de hemel. En ik geloof in niks. Dus we komen elkaar naar de dood. Naar de dood. Nooit meer tegen. Dat is echt op de grens van de smartlap, hè? Als je dan zo als. Van André Hazes stond tegen in een televisieprogramma, vergeet ik ook nooit meer. En die zei van, nou, dat liedje had ik willen schrijven. Godverdomme, wat een goed liedje is dat. He? Maar ik begreep helemaal wat hij... Zo, en je hoort aan mijn zingen dat ik nog een weg zoek van, hoe moet ik dat doen? Zo, weet je, moet ik het ze echt eruit knallen? Of goddeloos geloof! Ik hou van elke vrouw en misschien ben ik verworpen. Wat jij helemaal niet wou, maar... Geestig. Ik vind het altijd lekker als je die dingen terug hoort. Oh, niet in opname zetten. Lekker. En wat zei je vader toen je dat gehoord? Ja. Jongens, jongen, we zijn het niet in alles met elkaar eens. Maar je hebt het beschreven zoals het is. Tussen ons. En toen wist ik en vindt hij het heel mooi. Tot een bepaalde leeftijd geef je je vader een zoen voor je gaat slapen. Hè? En ik zie dat bij mijn kinderen, op een gegeven moment is dat er niet meer. Je moet je losmaken van je ouders, hè, om iemand te worden. Maar in dat losmaken zit iets verscheurends, omdat je een deel van hun bent. Ik lijk steeds meer op jou, Ali. Ik was vroeger een ernstige jongeman die dagboeken bijhield. En
Ik denk, maar fuck, wanneer heb ik dat nummer nou eigenlijk geschreven? En dat is nu, ik zie, dit dagboek is van 1990 of zoiets. En opeens zag ik de functie van die boekjes. Met alle fucking jaartallen erop. Ik hou steeds meer van jou. Ik hou steeds meer van jou. Dit is gewoon voor het moment als ik in de positie van mijn vader zit. En mijn zoontje zit tegenover mij. En ik kan niet onder woorden brengen wat ik onder woorden zou willen brengen. Om eigenlijk te zeggen wie ik ben. En gaat hij dit misschien vroeg of laat lezen en een beetje begrijpen wie hij zelf is. Ik hou steeds meer van jou. Want je moet je ouders in kaart brengen om te weten wie je zelf bent.